We moeten het toch weer even horen, Boer Bart. Ja. Heb je geen zin in? Nee, het is voor Friesland opeens best wel een belangrijk nice verhaal. Dus misschien wel het nice verhaal van de week nog steeds, denk ik. Ja. Eigenlijk. Dat denk ik net, ja. Ja. Een medewerker van de gemeente de Frieske Marten die belussen wie bij het besluit om boer Bart dat hij ophouden moest. Vanwege gewoon nevenactiviteiten. En die werd op social media bedriegen. Nou, bedankt boer Bart. Ja, dat is natuurlijk wel. Als je Boer Bart het documenten online zet om zijn verhaal te vertellen. Alleen in die documenten stier de namen en de taalnamen van de betreffende ambtenaar gewoon open en bloot te lezen. En daarbij die Boer Bart ik nog de oproep van ja, wil je me helpen? Dan is dit en dit mailadres @ Frieske Marren daar moet je wijzen, want dat is de ambtenaar die het u dwes zit. Ja. Niet netjes? Nou, dat is op zijn zacht gezegd niet netjes. Nee, dat kan gewoon net. Nee, nou is, En dan is natuurlijk net de schuld van boer Bart dat hij ambtenaar vervolgens bedriegen wordt. Maar Boer Bart had ik zijn excuses onbeer van die bedriegings hebben we nooit wold. ze moeten we niet. Alleen het is extra dat Boer Bart in een particuliere gemeente onjoen het. Oké, die nam ik in wel van het internet houden, maar dan wil ik dat je hem ophouden maar handhaven. Dat kan het. Is dat ook? Dat is gewoon chantage. Ja, hè? Ja, zo is dat niet. Dat is niet net met die in bad, hè? Dat zit wel op zijn site. Dat stel ik op zijn Dus site. dat zei hij dat zelf. in dat peteer dat onjoen het. Dus Maar later is hij daar wel op waarom kan. dat er het net zou zijn, het bedoel. Nee, dat hij het er al hel heeft. Ja, Zonder hij had het er nou oude hellen en hij zei die bedreigings hebben het wold. En dat leuk ik. Ja, hè. Ik dat bedoel, was fijn. ik geloof ook wel dat hij de bedreigings net wold had, maar ja, het is wel heel naïef om zo'n gemeenteambtenaar mijn namen en toename te nemen en dan te verwachten dat al je wel redelijk. Ja, dus we weer nou switch van team boer Bart naar team gemeente. Nou, stukje nuance. Zo, Van Janko. Van Janko Christ. Ja. Nee, maar ik heb nog helemaal een bellen. Oh, echt hier? Ja, ik dacht het toch even. Maar Warme persoonlijk. ja, keurig hè. Maar goed, was ik gewoon heel erg gemerkt, is de feels gewoon, de emotie, die ramt door de telefoon heen. Zij binnen er helemaal, ze krijgen een hele hoop stiepen en alles, maar het zit hun zo heeg. En dat is ik wil te begrijpen. Dus krijgen we, nou ja, neem we daar stel, zo'n daar is van, nou, we hebben zin, dan gingen we ook geen sport meer bij Omroep Friesland. Best vaak gebeurd inderdaad. Ja. Nou, dan zit jongens, zit de hele boel hier in de fik, denk ik, met die. Ja. Maar dan zullen misschien ik dingen waar we van dat. Dus nou ja, dat eigenlijk. Hè, het is net goed, maar ik snap wel dat in de emoties waarin zij zitten, dat je dan dit soort fouten maakt. Dat is de enige Maar nuance. praat dat nou goed aan? Dat hoop. Nee, Leert ze van de namen van een ambtenaar? ik toon begrip. Voordat je net altijd de goede dingen doet in zo'n emotionele. Want die emoties, dat gaat gewoon mal bij hun. Ik Ja, je maar- stem trilt. Maar dat verneemt. Dus je maakt je fouten. Dat bedoel Ja, ik. dat verneemt nou dat voor hun, en dat is natuurlijk ook logisch, voor hun is het een heel emotioneel verhaal. Zij vielen echt alsof hun levenswerk oudpakt wordt. Ja. Toch een soort onzichtbaar ambtelijk apparaat. Ja. Zo vielen zij het. Ja. En zij maakt je er daarom, of vanuit die emotie, maakt je zij er een soort strijd van het systeem van. Wat natuurlijk... Wat het eigenlijk wel een beetje is, toch? Nou, Ergens wel. Want hij doet iets goeds en de gemeente zegt, mag niet. Nee. Ja, als je Dus hier in dus die goed zin- vaar, inderdaad, vanuit zijn eigen optiek. Maar ja, Ik wil van de maatschappij dus. Maar je moet ja, je nee, zeker, wel maar de waar regels het vorige houden. week al ongewoon had. Vergunning, dat kan heel vervelend uitkomen, maar die regels die binnen ik weer net van niks. Om orenbedrijven te beschermen, om concurrerende bedrijven ik een positie aan. Ja, dus het is goed van hemzelf en het is een heel nobel bedrijf, had er in die zin. Ja, weer. Maar Jan Commissaris vrienden wie keek van ja, ze moeten even zitten en praten en het oplossen. Nou, dat had ze die in. Nou, Resultaat? Het is. Nee, dat Nog geen oplossing. Nee, want er komt dus in kwart een rechtszaak. Ja. En na de rechtszaak, dus het is even al wachten, wat komt er nou uit? En daarna gaan ze wel weer verder om tafel. Ik maar de wethouder had ik onjong dat ze om tafel willen. Hij het zelf onjong dat ze verder om tafel gingen. Maar ze wachten dus die rechter nog even al. En wat erbij nog wel interessant aspect van dit hele ding is eigenlijk heel gewoon. Hè, we gaan het door een boer met een verkeerde vergunning. Hè? Maar hoe volle respons dat is en dat zei hij. Ik zei hij natuurlijk enorm volle stiepen en dingen. Ja, En het is dat wel is iets. misschien wel wat harder gegaan als dat ze verwachten hier. Ja, Ja. maar bij hoeveel. Blijkbaar is het toch iets wat de Friese bevolking heel erg dwaande houdt. Of wij meestal zien oren in het, zien regels. Ja. Of Herkenbaar nou niet. goed of net. Ja, hij zei zelf van. Ik wil een beetje vechtertje in, nou, onzichtbaar. Ja, Dat zou ik wel. Ja. en het is inderdaad, ik bedoel, de gunfactor, de sympathie, die het hij wel. Want
zeker. Het is net dat hij nou een dikke crimineel is of zo, of dat hij dingen heel raar doet. Nee, hij heeft er een prachtig bedrijf opgebouwd, maar een barterstuin, een restaurant, en neem maar op. Alleen nog, het is net volgens de regels gingen. Alleen nog, ja, dat is natuurlijk een nuance die bij heel soort mensen net een soort sympathie oproepen zal. Nee. Ja, de gemeente volgt de regels en vindt het tussen ons in. Ja, Oké, maar dat besluit aan Janko, wat er was voor jou toen de meesten in die leven interviewd, waaronder boer Bart. Wat is nou die eindconclusie onthoud daar? nou, Conclusie onthoud daar? Een verhaal maar alleen maar verliezers. ja, en ik hoop dat ze, maar dat hebben we vorige keer. Maar ze zijn beide partijen die wachten ze rugzak houden en ben dan van door om verder te praten. En dan uiteindelijk zal er een nieuwe vergunning voor Boer Bart komen, maar op een of andere manier. Heel goed.